Het aanroende weekend wiet precies een eerlijn dat het nieuwe Fries Museum Iepen en Waard terugkening in de maxima. 100.000 bezoekers in het eerste jaar. Dat zou een goede start wezen, zo toch de meewerkers van het museum. Dat is mij gemak hellen. En dus gaan ze op het nieuwe Sailoon een poerbij zin. Vanzelfs zien we de Iepening met Koningin Maxima. Er binnen een heel soort mensen op elkaar. In december hebben we series requests voor het door, dus dat we een opstekker met een heel soort mensen op elkaar binnen. Daarnaast hadden we natuurlijk regelmatig al bij wisselende tentoonstellingen hoor. We hadden zilveren herinneringen hoor, waar mensen haar eigen betterleppels inleveren konden. Dus ja, al die dingen die dicht bij de mensen staan en dit blijkbaar werken. Het begin eerder, maar nu is de kunst om de interesse van het publiek vast te houden. Dat wordt een hele uitdaging, maar die Lout has al een plan van aanpak. Toch regelmatig met nieuwe, vernijende dingen te komen, verwachten we toch wel dat we dat een beetje vasthouden kunnen, die lijnen. Zo hebben we bijvoorbeeld binnenkort Gerrit Benner, de Friese landschapsschilder, die een heel soort kunstleer hebben, zodat het hele loonje in Lucasville waarschijnlijk. Er zit een tentoonstelling om te komen over art en gaming. Dat is echt een hele spannende combinatie. Dus ja, dit ik jonge mensen weer aanspreekt en de oudere generatie misschien wat verklaren over het gamegedrag van de jongere generatie. Dus daar heb ik hege verwachtingen van. Op het internet docht het Fries Museum het goed. De website is al meer dan 200.000 keer bezocht.